Wij willen niets liever dan dat mensen gewoon hun afval kwijt kunnen. Onder Willems is het onetaaien, maar het minnewaar van de oranje weken had wos in gevolgen hoorn. Uit het oogpunt van veiligens waard het afval net bij de meesten thuis ophellen en wie in de meeste milieustritten een taal dagen sletten. Zo ook in Burgum. Onze Milieustraat is vorige week een dag dicht geweest. Gelukkig konden we afgelopen zaterdag, wel open op onze Milieustraat. Dus daar hebben we toch een kleine 70 bezoekers nog gehad die op dat moment hun afval weg konden brengen. Ja, voor de mensen thuis die de containers bij de weg hebben gezet, hebben we wat meer dagen problemen gehad. Maar goed, dat wordt vanaf vandaag en in de loop van de week worden die routes allemaal weer ingehaald. En zo hopen we dat iedereen weer netjes zijn afval kwijt is. De moesten vanzelfs wel maatregels nam worden om de milieustritten weer veilig toegankelijk te maken. We zijn natuurlijk de afgelopen dagen ook hier bezig geweest om alles qua gladheid en qua sneeuw weg te halen. Op de achtergrond zie je misschien ook wel de helling. Er zijn natuurlijk diverse voorbeelden afgelopen dagen geweest van groot materieel, vrachtauto's, auto's voor tunnels die niet meer omhoog konden komen. Dus we hebben er echt voor gezorgd dat ook afgelopen zaterdag die helling goed begaanbaar was. En dat mensen gewoon veilig naar boven en naar beneden konden komen. Hoewel de milieustritten een tal dagen dicht had, merken ze net dat er een efterstoorn ontstaan is. Het is niet zo dat we nu in één keer heel veel meer bezoekers hebben. Dinsdag is wel een redelijk drukke dag normaal gesproken, die qua bezoekers best mooi doorloopt. Maar goed, we hopen dat we gewoon op een goede manier door de dag heen komen. Wat het leegmijtsen van containers onbelangrijk, zei Koopmans dat meesten op de website van de gemeente of in de om- en overlap zien kennen wanneer het welke routes inhellen worden. Wolf vraagt er of meesten begrip hebben willen voor de huidige situatie. Er zijn nog straten waar nog wel wat sneeuwresten liggen, waar wat ijsresten zijn. We hebben groot materieel. We willen altijd voorkomen dat er schades ontstaan. Dus probeer daarom bijvoorbeeld ook zoveel mogelijk auto's goed weg te parkeren. Zodat we eigenlijk met ons materieel goed bij de containers kunnen en zo goed mogelijk onze routes kunnen afmaken.